Waarden, normen en zelfdiscipline zijn belangrijke sleutels voor een gouden toekomst. Met deze woorden opende president Chandrika Prasad Santokhi de bezoekersdag van het pre-nationaal kamp, waar tientallen padvinders aan zullen deelnemen. Leven te doen ervaren. Het staatshoofd gaf de jongeren mee om de bijdrage welke elk een aan de maatschappij zal leveren niet te onderschatten. Met het ontwikkelen van de vaardigheden komt ook een gegarandeerde toekomst. Reeds van jongs af aan is het zaak om de ernst van het maken van positieve keuzes goed te begrijpen. Jullie hebben het in jullie. Maak er goed gebruik van. Heb vertrouwen. Luister naar de leiders, luister naar de juffrouw en de meester, luister naar de ouders. En je gaat alles bereiken wat jullie willen bereiken. Want jullie, ik ben een chief scout, een leider. Jullie leiders zijn leiders, maar jullie zijn ook leider. Jullie zijn ook leider, jullie beslissen over jullie leven. Jullie moeten elke dag keuzes maken, toch? Samim doe, samim doe. Wil ik op tijd wakker worden, wil ik niet op tijd wakker worden? Wil ik flink zijn vandaag, wil ik niet flink zijn? Wil ik gehoorzamen, wil ik niet gehoorzamen? Wil ik mijn lessen leren, wil ik niet leren? Dat beslis jij. Dat zijn jouw keuzes. Maar van Gomez, in een man die te ontrouwen, naar jouw keuze. Het aanleren van vaardigheden draagt ook bij aan de toekomstige ontwikkelingen van de jongeren. Dat is de opvatting van padvinder Sharita Blokland. Het uitdagende in dit geheel is het leren omgaan met obstakels waar je geen controle over hebt. De hopman van de Boy Scout Suriname, Wilgo Koster, zegt dat ouders kinderen moeten stimuleren om ook de andere zijde van het leven te ervaren. Dus je moet ook willen leren en moet ook fouten leren maken. En daaruit niet, och, ik heb een fout gemaakt, maar je moet ook het nut ervan zien. Wat is fout gegaan? Dan corrigeren we dat de volgende keer. Met het weinige kan je heel veel doen. En het is voor ons fantastisch. Padvinder leert jou om te gaan met de weinige middelen die je hebt. Want weet je wat er ook speelt? Vaak geloven ouders dat hun kinderen niets kunnen. Ouders zijn, natuurlijk moet je als ouder zeer zorgvuldig omgaan met je kinderen. Je moet ze beschermen. Maar je moet ze toch wel de ruimte geven dat ze zichzelf zijn. Dat ze zelfverzekerd zijn. En ik ga je vertellen. Ze hebben openlucht gekampeerd hoor. Geslapen tijdens een zwerftocht. Het kamp zal 7 dagen duren. Vol met activiteiten die zijn ontworpen door een groep jonge leiders binnen de organisatie. Ze werken samen om de 100-jarige nalatenschap van scouting in Suriname levend te houden en willen jongeren laten ervaren dat kamperen en scouting nog altijd leuke en betekenisvolle activiteiten zijn.